In de naam van de Vader, en de Zoon, en de Heilige Geest. Amen. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Zingen we als openingslied Lam Gods dat zo onschuldig, bladzijde 41, de eerste strofe. Lam God dat zo onschuldig, zo eindeloos geduldig, aan schandelijk kruis houdt leid. Tis al voor onze zonden, uw pijnen en uw wonden, gij die de onschuld zelf zijt. Vandaag horen we in de eerste lezing uit de profeet Jeremia over een lam dat ter slachting geleid wordt. En dat lam hebben we zojuist bezongen. Lam Gods dat zo onschuldig, zo eindeloos geduldig aan het schandelijk kruishout leidt. En hiervoor uitgebeeld bij een brandende kaars. De Heer gestorven aan het kruis. En vandaag in de evangelielezing horen we dan een complete verwarring bij mensen. Wie is hij nu eigenlijk? Ze zeggen de Messias. Wij kennen hem. We weten waar hij vandaan is. Dat kan hij niet zijn. Ja, ze zijn compleet verward wie hij nu eigenlijk is. En het laatste is, toen ging ieder naar huis. En wat zal er thuis gebeurd zijn? Iedereen verward. Maar wij zijn misschien ook wel verward in deze tijd. Van waar gaan we naartoe? Het is misschien wel de Heer zelf die ons nu stilzet. Die ons in ons eigen huis tot stilte brengt. Tot stilte brengt in ons eigen hart. Hoe heftig deze tijd ook is. Het gewone gaat even niet door. En we weten niet hoe lang het duurt. Eigenlijk is er nu alle tijd voor elkaar. Zij het op een andere manier met de nodige afstand. Maar misschien toch dichterbij dan anders. En aandacht voor hem. Laten we deze woorden die we ons vandaag worden aangereikt via de lezingen tot ons doordringen. En hernemen we ze nog eens een keertje in de stilte. En kijken we wat de Heer tegen ons zegt. In zoverre wij tekort zijn geschoten in geloof aan hem die zichzelf het lam van God noemt. In zoverre we tekort zijn geschoten in verbondenheid ook met elkaar, willen we allereerst onze schuld uitspreken. Ik belijd voor de Almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria, altijd maagd, alle engelen en heiligen en uw broeders en zusters voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Heer, ontferm u. Heer, ontferm u. Christus, ontferm u.
Christus ontferm u. Heer, ontferm u. Heer, ontferm u. Laat ons bidden. Heer, laat uw barmhartigheid in ons haar werk verrichten en leiding geven aan ons hart, want zonder uw hulp is het onmogelijk u welgevallig te zijn. Door onze Heer, Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Luisteren we nu naar de schriftlezingen. Eerste lezing uit de profeet Jeremia. Toen God de Heer mij waarschuwde, kreeg ik het pas door. Gij hebt mij inderdaad hun plannen laten zien. Ik was argeloos, als een lam dat ter slachting geleid wordt. Ik vermoedde niet wat ze tegen mij beraamden. We vellen de boom in zijn volle kracht. We bannen hem uit het land van de levenden, zodat zijn naam niet meer wordt genoemd. Heer, God van de hemelse machten, uw oordeel is rechtvaardig. Gij doorgrondt hart en nieren. Laat mij dan zien hoe gij u op hen wreekt. Ik heb immers mijn zaak in uw handen gelegd. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Lezen we de psalm. Het refrein luidt: Heer mijn God, tot u vlucht ik. Heer mijn God, tot u vlucht ik. Heer mijn God, tot u vlucht ik. Verlos mij van mijn vervolgers. Anders slepen de leeuwen mij mee. Verscheuren zij mij zonder redding. Verschaf mijn recht naar de verdiensten, omdat ik niet schuldig ben. Heer mijn God, tot u vlucht ik. Eindig het onrecht, bevestig het recht. Rechtvaardige God, die de harten kent. Heer mijn God, tot u vlucht ik. Het schild dat mij dekt is God. Oprechte harten beschermt hij. Hij is een rechtvaardig rechter, een altijd regende God. Heer mijn God, tot u vlucht ik. Schep in mij een zuiver hart, mijn God. Geef mij weer de beelden van uw zegen. De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Bij het horen van Jezus' woorden zeiden sommigen van het volk: dit is inderdaad de profeet. Anderen zeiden: het is de Messias. Weer anderen wierpen op: komt de Messias soms uit Galilea? Heeft de schrift niet gezegd dat de Messias komen zal uit het geslacht van David en uit Bethlehem, het dorp waar David woonde? Zo ontstond er dus om hem verdeeldheid onder het volk. Sommigen hunner wilden hem gevangen nemen, maar niemand sloeg de hand aan hem. Toen dan ook de dienaars bij de hoge priesters en fariseeën terugkwamen, vroegen deze hun: waarom hebt gij hem niet meegebracht? De dienaars antwoorden: nooit heeft iemand zo gesproken als die man. Waarop de fariseeën zeiden: hebt gij u soms ook laten bedriegen? Heeft dan een van de overheden of van de fariseeën in hem geloofd?
dat volk, ja, dat de wet niet kent, vervloekt zijn ze. Maar een uit hun kring, Nicodemus, die vroeger bij Jezus gekomen was, merkte op: veroordeelt onze wet iemand zonder hem eerst te horen en te vernemen wat hij doet? Ze gaven hem ten antwoord: zijt gij soms ook uit Galilea? Zoek maar na en ge zult zien dat de profeet niet uit Galilea opstaat. Toen ging ieder naar huis. Woord van de Heer. Bidden we vol vertrouwen tot God onze Vader. Om jonge mensen die niet verlegen zijn om van hun christen zijn te getuigen. Om parochiegemeenschappen waarin zij een warm thuis vinden. Laat ons bidden. Om organisaties die bijdragen aan een cultuur van vrede. Om hedendaagse profeten die opkomen voor de zwakken. Laat ons bidden. Om een onbevangen geest voor hen die op weg gaan met de Heilige Schrift, de Bijbel. Om de macht van de nederige liefde voor alle mensen die Jezus voorbeeld willen volgen. Laat ons bidden. We bidden voor allen die gebukt gaan onder de coronacrisis. Voor allen die in de zorg staan. Voor allen die een dierbare moeten loslaten. Voor alle overledenen ten gevolge van het coronavirus. Ook voor allen die afscheid moeten nemen in deze omstandigheden. We bidden ook om een nieuwe geest in onszelf. En we bidden om een nieuwe lente in onze geloofsgemeenschap en bidden we: wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. God onze Vader, wij danken u voor alles wat u ons geeft. Verhoor onze gebeden, dat vragen wij u. Door Christus, onze Heer. Gezegend zijt gij, God, Heer van al wat leeft. Uit uw milde hand hebben wij het brood ontvangen. Aan u dragen wij op de vrucht van de aarde, het werk van onze handen. Maak het voor ons tot brood van eeuwig leven.
Water en wijn worden één gedeeld ons mens zijn. Neemt ons op in uw goddelijk leven. Gezegend zijt gij, God, Heer van al wat leeft. Uit uw milde hand hebben wij de beker ontvangen. Aan u dragen wij op de vrucht van de wijngaard, het werk van onze handen. Maak het voor ons tot bron van eeuwig leven. Bid allen dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Mogen de Heer het offer uit uw handen aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en van heel zijn heilige kerk. Heer, aanvaard onze offergaven en wees ons goedgunstig. Richt onze wil genadig op u, ondanks alle opstandigheid, door Christus. Onze Heer, de Heer zij met u, verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige, eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal. Want als wij vasten, weerhoudt gij ons van het kwaad en richt gij onze geest op u. Maakt gij ons tot deugdzame mensen en schenkt gij ons de overwinning door Christus onze Heer. Door wie de engelen, machten en krachten eenstemmig van u spreken, huiverend u aanbidden, koning in majesteit. Laat nu ook onze stemmen meeklinken in dit koor, wij smeken u. En dat ook onze hulde wordt gehoord, als voor uw troon dit lied wordt aangeheven. Heilig, heilig, heilig de Heer, de God der hemelse machten. Vol zijn hemel en aarde van uw heerlijkheid. Hosanna in den hoge, gezegend hij die komt in de naam des Heren. Hosanna in den hoge. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gaven met de dauw van uw Heilige Geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken.
verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert dat gij verrezen zijt. Zijn dood en verrijzenis indachtig God bieden wij u aan, het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u omdat gij ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus en wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, één heilig volk met Franciscus, onze paus, Gerard, onze bisschop, en allen die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen wij op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, met de heilige Antonius en met alle heiligen die hier eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Laten wij bidden tot God onze Vader met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, je hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. De vrede van de Heer zij altijd met u. En we kunnen elkaar de vredeswens geven door een knikje te doen naar elkaar. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld, geef ons de vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan het bruiloftsmaal van het Lam. Want zie, dit is het Lam van God dat wegneemt de zonden van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. U kunt nu zelf niet de communie, maar
Er is ook de mogelijkheid van de geestelijke communie. En om daarin u allen voor te gaan, wil ik nu het volgende gebed met en voor u bidden. Mijn Jezus, ik geloof dat u in het heilig sacrament tegenwoordig bent. Ik bemin u boven alles en verlang ernaar u in mijn ziel te ontvangen. Maar omdat ik dit thans niet werkelijk doen kan, smeek ik u, tenminste op geestelijke wijze, in mijn hart te komen. Ik omhels u alsof u al gekomen bent en ik verenig mij geheel en al met u. Laat niet toe dat ik me ooit van u losmaak. Wij zijn verlost door het kostbaar bloed van Christus, het lam zonder vlek of gebrek. Laat ons bidden. Heer, zuiver ons door de heilige gaven die wij van u hebben ontvangen. Laat ons door hun werking u welgevallig zijn, door Christus onze Heer. De Heer zij met u. Zegene u de almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Gaat allen heen in vrede.